Soepele Franse huiswijnen. Vind je het goed als ik mezelf even wat bijschenk? Het lest de dorst. Nee, ik mis het niet. Het hield niet op, al die kerels achter me aan. Daar heb ik toen heel erg van genoten. Nu zou ik dat helemaal van me af. Zou ik helemaal afwijzen. Dat is toch wel ongeveer de mooiste tijd uit mijn leven geweest, moet ik zeggen. Ik vond het heel leuk om in die band te zitten. Chaos. Ik heb eigenlijk wel altijd spijt van eigenlijk. Dat is zo, zo opeens boef baf. Ja, sinds de band uit elkaar is, heb ik eigenlijk ben ik een baan gaan zoeken. En ik werk nu bij een bank. En dat is eigenlijk, dat is echt een uitdaging. Dat is echt heel plezant. Ik haal daar echt heel veel uit. En dat is ook spannend, dat is ook afwisselend. En je helpt mensen en... Nee, ik mis het niet. Ik ben niet werkloos, ik ben heel veel bezig. Maar ik heb geen vaste baan. Ik ben heel erg geïnteresseerd geraakt in energieën. Gaat het wel leeg, hè? Ja, precies. Hij moet wel leeg. Hij moet opnieuw gevuld worden. En het onderbewuste... Zeg maar, wat zeg maar in de mens, ja, dat heet een bepaalde theorie is dat. En daar ben ik, ga ik nu 2 keer per week, dat doe ik al heel lang. Doe ik al iets van 8 jaar of zo. Ik mis het niet. Ja, soms zo, hè. Als ik in mijn bed lig, dan denk ik wel eens, ja. Ga ik dan 2 keer per week met een groepie praten over, hoe we ons voelen en hoe we denken dat mensen naar ons kijken. Het is heel leuk. Het is echt, en ik lees heel veel boeken. Ben ik ook, doe ik nu ook al heel lang, iets van echt al 5 jaar fanatiek aan het lezen. Zo is het. Nou. Ja, veel hectiek. Veel hectiek. Maar ja, ups en downs, dat is het leven. Ik ben altijd van de pieken en de dalen geweest, moet ik eerlijk zeggen hoor. A scrub is a guy that thinks he's fly and is also known as a buster. Always talking about what he wants and just sits on his broke ass soul. No, I don't want your number. No, I don't wanna give you. Trying to
Kijk, we gingen uit elkaar omdat iedereen ging zijn eigen weg. Dat was eigenlijk heel snel duidelijk dat vanaf het moment dat je ook een verantwoordelijkheid, hè, zo'n kind, dan moet je er mee stoppen. Dat is gewoon zo. En ik wilde dat ook hoor. Dat is niet iets wat je in je leven kunt doen, hè. Ik heb daarna nog wel wat audities gedaan. Neem er echt iets uitgekomen. Op een gegeven moment... bij de Candy Girls... ontstond er een zekere spanning. En het is om... dat bedoel ik helemaal niet lullig of zo, maar die waren natuurlijk gewoon heel jaloers op mij. Ik was 18 natuurlijk en jong, naïef. En ik was verkikkerd op de manager, Danny. En ik geloof dat ik maar 3 keer of zo met hem naar bed ben geweest. Na 3 keer in scheepsrecht. Een paar maanden later zo'n toeter. Want ik was wel duidelijk het meest getalenteerd. Ik bedacht al die dansjes eigenlijk. Samen met hun. Maar wel kwam vooral uit mij. Wat het erge gedaan was, had ik ondertussen ook nog te fozen met mijn vriendinnen. Mijn beste vriendinnen. En kijk, van een keer ook in het verwachten, weet je, want die loopt zo lul achterna. Het is allemaal eender. Alle mannen zijn klootzakken, maar je beste vriendinnen, dat is toch... daar was wel een messteek in mijn rug. Daar heb ik heel lang last van gehad. Ja. Nou ja. Ik ben uiteindelijk natuurlijk ook met... Ze hebben alle drie... En die meiden dus ook zwanger. Nou, ik weet niet wat voor staat het had. Het leek Superman wel. Maar goed, ik werd er niet gelukkig van. Dus ik heb mijn spullen gepakt en ik ben naar Afrika gegaan. Mijn ouders komen uit Afrika. En ik dacht, nou, nu wil ik toch wel die roots ontdekken. Die wortels, hè. Waar komt het vandaan? Waar kom ik vandaan? Ons Frida, dat is eigenlijk mijn steun en toeverlaat. Dat is een ongelooflijk kind. Altijd vrolijk, springen in het veld. Dat is echt... Dat is fantastisch. Allee, ik zeg niet dat ik er, dat ik er nooit problemen mee gehad heb, hoor. Het was een speciaalke. Maar nee, ik zie ze graag. Ik zie ze graag. Nou ja, Afrikaanse muziek is dus ook een beetje waar David mee opgegroeid is. Dus die heeft het dansen en het zingen en zo allemaal wel in zijn bloed zitten. Kijk, in zijn puberteit zag hij er niet uit. Was hij gewoon, bijna lelijk. Dat bedoel ik helemaal niet gemeen of zo, maar het was wel. En toen op een gegeven moment, nu is hij echt lekker ding hoor. Giovanni heet hij. Zo'n leuke jongen, leuke krullen heeft hij. Dit heeft hij echt als zijn vader. Bloedkruip waar hij niet gaan komt, zeggen ze wel eens toch. Hij gaat nu naar de theaterschool en het heeft toch, zijn uitwerkingen gehad. En daar ben ik wel heel blij om. Dus nu hoef ik het zelf niet meer te doen, weet je wel. Nou, lijkt op zijn moeder, denk ik. Ja. If I could turn back time, if I could find a way, I'd take back those words that'll hurt you, and you'd stay. I don't know why I did the things I did. I don't know why I said the things I said. Pride's like a knife, it can cut deep inside. Words are like weapons, they wound sometimes. I didn't really mean to hurt you. Kijk,
Op een gegeven moment moet je gewoon over een berg stront heen stappen. En dan, weet je, dingen gaan voorbij. Je gaat alles denken over, je wordt ouder. Ja, maar het gaat voorbij. Dat is zo. Ja. Nou, dingen gaan voorbij. En dat is denk ik precies hetzelfde. En ook voor de kids. Ook voor de kids. Ook voor de kids. Nee, maar als Frida, ik denk dat hij dat heel plezant zou vinden. Ja, Giovanni vraagt echt elke avond eigenlijk aan me. Ja. Wie zijn nou? Wie staan dat zusje? Wie staan dat broertje? Ik heb ze zo gemist. David die heeft enorme behoefte. Ja, maar ik denk dat hij dat voelen, zo'n band. Ja, maar natuurlijk. Het is eigenlijk al een beetje te gek dat we dat zo lang even moeten doen. Ja, maar ja, weet je, dan kun je nou kwaad om worden. Het is goed gekomen. Ja. En, laten we daar dan... Nou, ik ben een hartstikke trots op dat heeft zo moeten zijn, want zo ben ik dan wel. Dan denk ik gewoon dat je moet op elkaars pad komen en dat is met een reden. Ja, precies. Maar laten we daar dan... Maar zo ben ik dan wel. Ja. En ik dan denk van, het heeft zo moeten zijn, hè, meiden. Ja. Nou, lekker hoor. Het heeft veel te lang geduurd allemaal. Let me love me, love me. If I could turn back time, if I could turn back time.